eerste ontmoeting was natuurlijk bij het Alzheimer Research Center. Bij wie? Ja. Hij zat tegenover mij en ik weet het wel goed. Hij praatte nogal hard toen. Ja. Maar fijn, in ieder geval, zo heb ik hem eigenlijk ontmoet eigenlijk. En toen zijn we later, na afloop, in lunch en lunch, zijn we gaan koffie drinken en zo. Ja, ja. Dus mij zou wel lachen. Ja. Zeker. Ja, vooral de controle nou. Zeker in het begin helemaal. Dat was het alleen maar. Alleen die controle over mezelf probeer te houden. En dat ik, zeg maar, het doorheen kreeg wat ik wou. En hoe ik denk. En dat ik dat gewoon moest vasthouden. En dat was mijn eerste wil, zeg maar, om dat bij te houden. Ja. Dus dat, ja. Ik kwam wel wat hier en daar wat weerstand uit, omdat ik dan daar weer te veel over praat en wat dan ook. Dus dat was altijd wel weer lastig natuurlijk. Maar ik ben er altijd duidelijk in geweest, voor mezelf ook. En, geen poespas. Dat wil ik en zo wil ik. En zo wil ik leven en zo wil ik stoppen. En als die tijd rijp is, dan moet ik het gewoon doen. En ik kan natuurlijk niet te lang wachten, want dan gaat het misschien mis. Dan ben ik te laat misschien. En, maar voor de rest ben ik daar nuchter in. Ik slaap er net zo goed om. Ik zou, als ik nu nog zou werken, als ze mij vraagt van, zou je nog willen werken en zou je nu? Dan zeg ik van, nou, ik zou gewoon, ik vind het fijn dat ik zo'n leven heb, want ik kan overal naartoe. Muziek, concerten, dus kunst, dingen, leuke dingen. Je kunt overal naartoe gaan. Ja, het is een beetje organiseren, maar het is. En zolang dat nog kan, dan is het best leefbaar. Niet leefbaar Nederland, maar leefbaar. Ja. Ik had het er moeilijk mee. Ik wou niet dat de andere het is, omdat je gelijk toch zeker in die tijd meteen een stempel kreeg. Er zijn toch momenten dat mensen het niet begrijpen of het irritant vinden of wat dan ook. Of die wilden er niks van horen. Het is wel beter gekomen dat het op televisie meer geweest is en zo, is meer besproken. Sommige mensen die. Die begrijpen het wel, maar toch wil over het algemeen wil niet iedereen er veel over praten. Mm. Dat vinden ze toch lastig. Dus. Nou, in momenten dat het wat minder gaat en wat moeilijker gaat, dan en je wil ergens op reageren, dan lukt het vaak niet, omdat je het alweer kwijt bent. Mm. En, ja, mensen begrijpen dat niet zo goed, omdat je het andere moment het wel weet. Of je zegt tegen ze, oh, dat moet je zo doen. Dus dat is gewoon een lastige factor. Mensen, die zien twee dingen. En dat kunnen ze niet goed combineren met elkaar. Erik, ik had toen tijdens dat eerste gesprek van jou de indruk dat jij het zinnig vond als mensen het wel wisten. Ja. Want waarom is het zinnig als mensen wel weten dat je die diagnose hebt? Ja, kijk. Dus... Als je op een moment hebt dat je er niet uit kunt komen, dan moet je gewoon dat niet verbergen en camoufleren, maar het gewoon zeggen. Want ik heb bijvoorbeeld heel simpel het dat ik. Dus ik bij wijze van spreken bij de winkel in de buurt, die grote winkel, dat ik daar gewoon dus naar binnen loop en ik stop dan een briefje in hun hand en binnen de kortst mogelijke tijd heb ik de buiten weer binnen. En, als hij dat zegt, lijkt het heel makkelijk, hè? Er is er niks aan de hand. Je doet gewoon en je zegt gewoon. En mensen accepteren het ook van hem. Ze staan gewoon klaar voor hem, helpen hem gewoon. Nee?
ja. De tram en waar dan ook. Hij stapte gewoon op af. Ik zou er minder gaan doen. En, maar ik leer bij. Kijk, het mooie is over dat je, als je dat nu tegen ze zegt, bij wijze van spreken, ook al komt het niet dan dat het niet gaat gebeuren of wat dan ook, hè. Ja. Maar toch, als je het gedaan hebt van tevoren, dan heb je al één horde heb je al genomen. Ja, zeker. Gaat je? Ja. En als mensen dan respondeerden van ja, wat is dat dan en hoe werkt dat nou? Dat kan je ook uitleggen. Dus het is weer iets anders dan een psychiatrisch patiënt, begrijp je? Want soms mensen die denken van nou, die zijn niet, die kunnen zichzelf niet helemaal goed meer sturen of wat dan ook. Hè? Ja, ja, ja. Precies. Maar ja, enigszins is dat ook zo. Ja, dat is enigszins ook zo. Het geval, ja. En daarom heb je hulp nodig. Ja. Ik begin langzamerhand een beetje wat schroom te verliezen, zeg maar. Ja, mooi. En mede door jou. Dan is het misschien nog wat langzamer gegaan. Maar nee, het gaat. Ik zie er niet meer zo tegenop, niet geval, moet ik zeggen. Ja. Ja, hij loopt gewoon op iemand af. En dan zegt hij, mevrouw, kunt u ons helpen? Wij hebben Alzheimer, zei hij dan. En dan zeg ik hem keihard. Nou, ik denk, als ik het al zou zeggen, dan zou het heel fluisterend zijn. Maar hij schreeuwt het gewoon. Ja, maar het is wel vet, ja. Mensen liepen al met ons mee, hè? Ja. Ja, schitterend. Ik zou eventjes kijken welke parool we moesten hebben. En maar twee stappen gedaan en dan was het alweer kwijt. Dus ik vroeg het gewoon en draai me om en ik was het alweer kwijt. Dus ik ben er moedeloos van. Ja. Maar Erik die stond even verderop en die wist op een gegeven moment niet meer waar ik was. Dus die begon me al te roepen van waar ik was. Ja. Maar ik moest elke keer terug, want met elke stap was ik het alweer vergeten. Wat die man gezicht had. Ja, ja. Dus ik ben er ook moedeloos van. Ja. Maar weet je dan wat op oplossing net als wat? Dus jij zei, de ene ging onthouden op station 4 ja, ja, ja. En die andere op welke tijd. Ja. Ze hadden een soort verdeling van de zware taken. Ja, die takenverdeling. Moesten staan daar, hè? Ja. Maar op de een zijn wij per ongeluk in de eerste klas gezeten. Dat komt dat hij zo brutaal is, want ik ben niet zo. Ja, we gingen gewoon in de eerste klas zitten. Ja. Ja. Wist ook niet precies waar wij moesten. Nee. Dus we hebben helemaal geen zit ergens. Ja. En wat als de conducteur kwam? Er kwam niemand. Er kwam niemand. Maar en wat als hij gekomen was? Wat hadden jullie al gezegd? Nou, daar had ik helemaal het woord gelaten. Ja. Want hij zegt gewoon weer bal zijn, we zoeken hem uit. Je krijgt natuurlijk een enorme opdonder. Het hangt er ook een beetje af hoe je erin staat en of je een partner hebt die erbij is, die dat goed aan kan en die dat goed kan accepteren. Het heeft een heleboel factoren waar het mee te maken heeft. Het is niet zo eenvoudig. Ik zou het niet zo gauw zo makkelijk kunnen zeggen. Kijk, je hebt altijd wel mensen om je heen. Maar ik heb zelf ook bemerkt dat ik soms dingen heb laten liggen waar ik eigenlijk wel iets had mee moeten doen. En dat kan. Het kan image zijn, er kan allerlei redenen waarom je dat laat liggen. En juist omdat ik nu, dat we in zo'n periode zeggen, dat ik geen 80 meer, dat zit er wel in, dat ik eigenlijk, met mijn kinderen eigenlijk ook veel te weinig, ik heb wel contact, maar veel te weinig ook bij ze zijn.
Begrijp je? En er zit een soort Calvinistische schraperigheid zit erin. Die zegt van, ja, ik mag geen tijd van jou mogelijk misbruiken. De laatste jaren heb ik dat gevoel steeds meer. Eigenlijk als in de werkelijkheid zijn we eigenlijk allemaal eindselgangers, maar eigenlijk moet je jezelf ook gaan optuigen en zeggen van nee, ik ben geen eindsel, ik wil contact met je petje. In het algemeen doen mensen veel te weinig. Ik ook. Goed leven met dementie. Dat is eigenlijk zoals Erik het verwoordt. Gewoon overal malingen hebben en je leven gewoon leiden. Hij zegt wel, jij staat er onbevangen in, maar ik denk dat hij er nog veel meer onbevangen in staat. Hij ziet geen problemen. Tenminste, niet in die mate dat je er zichtbaar onder leidt. Ja. Ik bedoel, dat is mooi als je dat zo kunt. Daar leer ik van. Ik leer hoe hij in het leven staat. Ja, zeker.